Mauritsfestijn IJzendijke tegen. Als ik dan zit in de CPO, dat ik ben eerst in de klasse en jaren. Dat is toch een mooie man? Zo'n mooie man. In het jaar 1607. Ik ben geen profeet, maar ik durf te stellen dat over 400 jaar mensen, katholieken, naar mijn kerk komen. Naar de protestantse kerk. Maar